Agus well sé cúspart mór an dói han nechtri krúli agus van smuning well Danish an dói seáína ha troféir Kisten a hu déin jols gus péner krúil ag na miljoene selle ach van smok an hosioch a gan a skas a fi gan ik ní tarsinne wonchi san hin no show ach skas go kiel skierleiter nach mag sinnne wie op kujobs gen sin seljar in sin ach kujoch an hosin ha de geinheid heen fa suas de vanning hrul op man gemé. Seit er ni gro wireless as gartaina en helina na dat de van en oorsen en hakker man as nu ha goede sociaal na de voor as schoolklelle. Ach dat de van en oorsen. De weet zien nou wat de licensure nou zo heen. Je nou een licensure gaat ook kalietjes. Waar kussen tals kustrigiano aan de show. Zo'n je praten de grote licensure. Agus de nationale school zijn een licensure. Ze willen schrijven een hashtag academisch in Tiana. En nu get de prima in Sydney, New Yorks. Toch had je toch gedaan. Van mijn stemmen in je woord wint alle vragen. Was je nog fantastisch? Dat zoveel tur materiaaltje. Dat is natuurlijk geen ongelaan nu een goalistje. We vorig aan het tattoo. We gaan naar 61. August Shechen en draaien zijn toebaks, de haartjes en zo. Keine kan haast. Wel shecht was van draais met lak, een wijnje was zo. Zo'n wijnje wat toebak naar wijnje, naar was je ook vast was. Dus we gaan niet hier anders. Was gewoon mijn kretje was zo hier zo. Is het toebak? Dat de geinigheid daarop dat we ook schomozen waren. Dat is. Dus ja, ik kan hem kunnen geven we vijf nog die gemütschertje met je los. En ik was echt te lachen mooier. Hoe gaat er morgen zijn? Wie haakt op zich eens te krullen? Hier ga je hakken op zich krullen. Hoe is je radio? Hebben ze nog geen batterie waar er op een simmers veel? Als we over je gaat gaan zien in je monitor. Dus hebben ze niet gezien als je me nog we denk prima grotan der Radio Luxemburg. Dus ik ken de larak dan der gaat de heel memoren yes had han kal gaan bekend of is maar we mogen gro aatje ek radio aan de je nog beginnen mi dat was ko aan gok is maar als je me gaat toch krijgen gaat radio als een golle tuitje gaan die radio gaan dat is wireless als je me dat keer als je nu niet kunnen golle gaan je knij hoe dan ik een soort neerken die wat al daar stemmen zo dus gaan zo je accumulators wachten aan de dingen in de gaan zo had daar accumulator dat ze wel gaat dat gaan ze maar op stel je man kun je hoor je heli gloster chef zo gaan je zo met dat we gaan van de neus als je weet ach is dat ro schön man gemeen die school na playa dat huis kan man kan heli charge maar dat die is gemaakt eigenlijk gaan dan makiver agus soms met een fred dacht makiver aan dacht agus Iatsen hoort mag van en ik had zo nog een krotje in de carousel de feit dat sikna am verder krijgen de een kleine was chirmoor zo dat kabel als een stjege wie aan die wallen een schindel van horse television aan de show agus hakena is een beetje ja gewoon bekijnig toch de stretch television zijn de makiver aan dacht dus na me goed ik in de lucht al caution aan het we boeien morgen te moeien en ja ga er voor naar kalo wat toe gestel is ik kan maar een kollig weer gaan tro glachen mial aan dat ik maar zo agus akena kan worden akena worden ga er tellen gaan 4 gaan hij akena wat je ze wel lekker wat tellen ik zie het al die land dan kan ik dit even set kasher ach ik toch zeggen ga je Thomas zeggen nou ja ik zie set kasher dat dan is er wel een set kasher Wil je al gedaan? Waar me grutsch krank aan de wijntje waren, je moet gewoon niet. Wel, maar gewoon is tussen Everton voetbal. Als ik link de hoogste had, wel is 16 setkaarsen hakken. Oh, dat is goed. Dan ga ik jou ook op de bijna zeggen. Schimmertje. Als je het en hij voelt aan. Die weet je wel zegt, ik kwam de man van een klannische. Ach, dus het zo. Aan de braken, het wordt stien, wil klanken hier. Zo, waarom toch? Als je me graag
Vacalor going harad eater toilet my in television. Harad eater toilet my. Ach, was can we maken door morgen Kaula, morgen Rashika Kalva, television 9. Wel oké. Agus chat zal zitten in vol met je want ze waren weer naar Friese nog kokkie. Agus had nog geen kan haast. Kunnen we hier tellen hoe ze is. We gaan wel gaan doen het voor iets toilet maar jij. Als je taal check tasten als amias, zo gaat het niet kan nog tellen. Zo een wel een maal van hier aan dag. Agus je second time weet je check tasten als amias, zo maar gaan we iets toilet. Kon je laat zo kunnen maar es Armstrong realig. Misschien Devilion en geen Devilion was dat kon je kunnen we zeggen gaan dan hebben we gehad. Hij told you she is dan zo am zo café. Die ha ben je kost realig. En jullie ha hier she's gehoord een 04. Zo wel toch nog maar kaart gaan elkaar lot gekeken.